Goeiedag dames en heren, we zien er weer bij alweer een nieuwe aflevering. Je hebt het allemaal kunnen zien, het was een blamage. We zaten helemaal in trappan. Ik heb ze zo willen verwenen door ze eventjes een pas op de plaats te laten maken. Maar je ziet, de sterallures dames en heren zitten er nu eenmaal in, die krijgen ze er niets meer uit. Ongelooflijk. Hij staat nog op een locatie. Als ik het gehoord heb, zitten de mannen te vergaderen. Toch om het concert voor te bereiden. Want dat is altijd gaat moeten gebeuren, maar anders komt er niks van. Dus gewoon even loeren wie het gaat. Niet zo'n achterlijke deurbel. Dat is het al even. Goeiedag. Goedendag. Ik zit op het goede adres. Mag je nog binnenkomen? De loopt me gewoon een keer terug. Mag ik binnenkomen? Ja, wat is gek nou die week voor die? Nou ja, zo erg gewoon nu toch gewoon niet, of wel? Kom binnen, Nou, gewoon, je komt binnen. Ja, dan komen we trusten. Ja. Podium maken wat dit, ja, gaat goed dan? Ja. De overganse breedte. Ja, dat vergeet niet aan. De zomer. Ja, dat vergeet niet aan shoulder kunnen maken. Dat zou ook niet aan ruimte hebben. Ja. Nou, komt zij boven het publiek om op te hangen? Ja. Met de delay of gaat Ja. voor achter de zon? Ja, voor achter de zon. Ja. Ja, ja. Klein ding is wat voor ja, misschien om handbol te denken, dat doen we nu gewoon. Ik heb nu helemaal gehoord. Ja. Ja. Oké. En komt die special effects komen weer op. Met de nachttijl. Special Het is effects. allemaal een beetje nog meer spektakel als vorig jaar. Ja, Dat is wel de Als bedoeling. je dat wel gaat overtreffen, dat weet je zelf toch ook wel. Sowieso. Sowieso. spannend. Je verwachten gaat. Ja. Ja. Denk ik. Ja, en terecht, ze mag ook even wachten. Er is van alles te gebeuren in orde, dus. Ja. En dus dingen die misschien ook mogelijk in het eerste concert een beetje voorzien, ja, dat heb ze nog wel aan het zetten, dat heet technisch wel aan het Ja, schetsen. je hebt 100%, Nee, je hebt niet. nee. Maar dat eerste waan, dat was hier Maar die neemt ze wel met. Die nemen we zeker met. Ja. Die nemen we zeker met. Maar dat zie heel veel dingetjes wat de lui nog gaan niet opvallen, of Ja, ja. vorig jaar zien geweest. Dus dat is hier van nu echt helemaal nog werken. Niet veel alleen, maar ook Mocon, showtechniek natuurlijk, hoe we dat met samenwerken. Ja, belangrijk om te noemen. Die gaan zich daar vol vergeven. En de band is er natuurlijk ook wel bij. Vooral bij de band dit jaar aangepast. Oké. Ja, voor dit jaar. Vorig jaar wordt het 19 maanden zo. Ja. Ja. En we hebben nog snoegelukkig met de zangeressen erbij zitten er op 12 gelukkig. Oké. Ja. Oké. Dus dat gaat meer plaats creëren op het podium. Dat Johnny gaat meer kan dansen. Nou, daar zit je geweest, ja? Down to earth. Ja, Het is Ja. niet bevallen. dankjewel. Dat is niet vergeten. Nee, vond het zelf leuk. Ik heb, als ik dan de filmpjes terugloer, denk ik, heb ik wel veel plezier aan gehad. En ik denk, hier veel lui uit mijn streek met mij. Alleen hier heb dat toch niet zo'n succes gevonden. Maar ik denk wel dat de lui hier anders naar u zien gaan kijken. Als ik Ja, vooral die pyjama's van die. Ja, precies. Zeggen. Nou, dat bedoel ik niet te zeggen met dat aantal dingetjes die veranderd moeten worden. Dat is ook wat ik heel veel hoor. Leuk komt het toch ook een beetje voor u. En dan verwachten ze ook dat dialect. Dat is goed met gehoor. Dus dat kunt wel meer terug. Ja. Oké. Ik heb meer, niet alleen van de Zegen, maar ook van een aantal Maastrichtse en Limburgse artiesten. Ja. Zal de muziek voorbij komen. En Want ik zeg het of we geen Engels gaan doen, dat gaan we zeker wel doen. Alleen minder als vorig jaar. Oké. En is er ook get wat nu een beetje top secret is geweest, wat vooral maar geweten? Of zeg ze wel? Secret is secret. Oké. Ja, maar eigenlijk niks los. Nee, het is gewoon de bedoeling dat de lui lekker helemaal loskomen. Oké. En we dat één goed feest te willen maken. Oké. Een lekker amazing feest. Ja. En wat er van verrassingen is, dan moet dat heette de verrassingen. Dat zien de lui vanzelf wel. Ja. Dat gaat gebeuren. Ja. Waarvoor moeten ze komen? Hè? Ja, ik denk dat ze massaal gaan komen. Dus daar ben ik van overtuigd. Guur dat 1 dag. Het is een fijne datum, 1 van de maand. Ja, dat speelt toch ook allemaal mee. Ja. Ja. Dus ik denk wat dat betreft dat het een leuk feestje hebben. Ik heb daar zin in. Het mag trouwens ook komen, want dat vraag ik me eerlijk af. Ja, dan zien we eigenlijk een hele hoedje. Af. Oh. Hoe is dat? Ja, ik weet het. Ja. Wat denk je? Verzalen is ons terug bedenken. Oh. Maar ik denk wel dat er een fijne kant is. We hebben nog een gek nu die wat daar rondloopt en wat een beetje alles. Dus, Zal te vullen. ja. Oh. Nee, we zijn genoeg. Goed. Duurzig erbij. Ja, verder. Maar wat is dat dan voor? Ja, zou ik dan ook eens een liedje maken zingen? Gewoon met u begint samen. te zingen. Een liedje zingen? Gewoon, dat is mijn stem heeft heel veel volume. Wacht even, Dus wacht ik even, heb beter. wacht. Ik Dus- heb beter. Die wilt de avond van helemaal los, als ik het goed begreep.
de bühne op gewoon voor een liedje te Ik zingen. vind wel dat ik op zijn minst één keer die bühne opmaak. Hem zelf ook. Kom op, ik stond 3 jaar of 2 jaar binnen u gaan volgen. Ik heb alles gepikt wat ook met de pikken valt. En nu vraag ik één keer of ik ook het maak. En dan zou dat niet maken. En heb ze wel in je watste wat gaan doen? De manier waarop ze mij dat vraagt, is al omdat ze het mij niet gunt. Oh, dat is niet Nee, dat zie ik alweer. niet goed, maar ik bedoel... We moeten de lui ook gaan kunnen beën, hè. Ja, maar wacht even, ik denk niet dat ze zijn idee is, joh. Lui hebben me best wel geel. Dat is niet alle lui die me in de Dat pisval kun, vinden. dat kun. Maar wat zou ze wel doen? Ja, dat vraag ik me eigenlijk ook af. Want ik wil niet alleen zingen, want dat durf ik niet. Maar omdat ik daar nog een beetje onzeker in ben in dat zingen. Ja, dan Luister. houden we eens op de achtergrond. We gaan ons daar even beraden. Ja. Maar het is voor die wel mogelijk, als zo het zien in de avond, of voor de bühne oproepen, die is wel zo professioneel dat ze kan zeggen, nu moet het gebeuren. Ja, jawel, ik ben wel heel professioneel, denk ik. Oké, en dan kunnen ze ook staan in Ja. oké, nou, Ja. veel, dus ik denk dat veel gewoon gaan bedenken Ja. nodig. Nou, de kaartverkoop gaat nu wel omhoog. Ik En, vind het wel echt goed hoor. Ja. Dat gaat nu gebeuren. De lui gaan nu massaal u bellen. De eerste gasoptredens bij deze al vergooien. Nou. Ja, dus eigenlijk kloppen die stickers niet meer. Ja. Chef gaat meedoen op het podium. Volgens mij wat de ergens. Ja, wat zei ze, ja. Die horen heeft hij echt zo wel te vertellen, die toes. Of kunnen ze doen het voor ons stiekem horen, dat was niet zo. Kun je hem zingen? Wat? Kun je hem zingen? Kom zitten met z'n zingen. Zingen? Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niet zo wat het kost. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niks uit. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niks zo wat het kost. Los, helemaal... Ja, schat. Schat, ze wilden dich toch niet erbij hebben. En dan moest de afwas doen, de direct uit de boet zetten en de hond u laten. Dan in je badkamer. Oh. Het is toch altijd hetzelfde. De gunst ze me gewoon eten. Los. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niks wat het Schat, kost. stik op met Los, afwassen. helemaal schat, vindt ze nu echt niet dat ik kan zingen? Ik zou toch... Nou, laten we het allemaal niet meer over. Ach, kom op, ik zeg dan toch best mijn best of niet? Het is wel de best. Ja. Doe het meer de best met de afwassen. Ja. En ga je het een honden laten, want het oploopt weer. Ja. Kom goed. Kom goed. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niks zo wat. Kom, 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 met Urk. Kom, hop, lop, lop. Kom, hij ziet wel even, kom, hij ziet wel even, hij ziet wel even, hij ziet wel even. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niks zo wat het kost. Dan wist ze toch gewoon niet goed gaan, wat een promis. Echt goed hoor. Ik kan nergens oefenen. Kom, we gaan. Los, helemaal los. De wildste bezig maakt niet uit wat het kost. Met chef. Hallo met Erik. Hey Erik, hoi. Hoi, dag Erik. Wat ben je doen, jong? Ik ben aan het relaxen hè. Mijn vrouw is lekker alles aan het doen en die zit lekker op de baan. Kijk, dat weet ze wel hè. Relax leventje hè. Chef, dan zou het mijn beu nog passeren. Ik moet even gaan neerleggen hè. Hoi ja. Hoi. Ja schat, ik kom er al. Ik zit echt kotskraai van. Wat heb je met hem te doen? Ik wil wel dat voor mijn kant. We gewoon gaan met hem doen. We gewoon gaan met hem doen. 26 november. Oké, we gaan met hem doen. Vind ik wel. Je ziet dat het onder de plak stond, joh. Zo vol vertrouwen als hem zo is, dan zelfvertrouwen. En daarmee.